Ik word eigenlijk steeds gemieter ervan. Ik kan het niet aanzien. Wat dan gaat ben ik net nekster. Als ik het zie, dan ruim ik het op. Er binnen net een soort dagen in het hier dat Jo Bonneskade net zien komen kennen langs de dieken in het noordoosten van Friesland. Wapenen met zijn prikstokken en afvalpoeden vleent hij terug het hele gebied om de natuurskien te houden. Hoe lang word je hier nou mee terug? Nou, zolang ik het lichamelijk dan kan, dan kom ik wel met terug. Maar ik denk net dat het stopt. Maar ik hoop wel dat de mensen een keer bewust worden van wat er al in de natuur komt. Je zit wel, als je zou sjorren, dan zul je het net leiden. Maar het leidt er wel. Piepschoen, oorplastic, glas, lege bierblikjes, flesjes. Je kan het zo gek net bedenken, maar Bonne neemt het mee. In de vrije tijd jok je de hand ook wel eens. Laatst we in Stania staat, dat we op het parkeerterrein, daar lijden ik wel 30, daar heb ik een foto van, wel 30 sekjes met hondenstrand. Dat we gewoon op een bul gooit. Ik denk, hoe kun je het bedenken? Neem het mij naar huis en gooi het thuis in de klikker. Dan gooi je het dan net op het parkeerterrein in het bordel. En dan denk ik, waar ben je hier mee bezig? Intussen wordt de operatie een keer nog het eerst uitgevoerd op het water. Met een speciale boot en een inklapbare trap wordt het rijdt langs de veerten skiën maken. Viel het soms ook een beetje als vjochtjes in de bierkaai? Ja, maar dat misschien wel, maar ik denk, dat wil ik me eigenlijk net al uitlaten. Ik rom het gewoon op.